Welkom bij HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit met Tom Verstappen. Limburg werd in 2025 geconfronteerd met 4 moordzaken, 1 zaak rond doodslag en 3 oudere mogelijke gifmoorden die pas dit jaar aan het licht kwamen. Samen met misdaadjournalist Philippe Berges maken we de balans op en overlopen we de meest opvallende levensdelicten in onze provincie van het afgelopen jaar. Philippe Berges, welkom. Wat voor jaar is het eigenlijk geweest? 2025 levensdelicten hebben we een beetje van alles gehad, toch wel, dit jaar. We hebben een gruwelmoord gehad. We hebben moorden of levensdelicten, doodslagen gehad die zich afspelen binnen het relationele, familiale milieu, zeg maar. Van die context. En 2025 was ook wel het jaar dat er een aantal verborgen moorden, dus moorden die eerder zijn gebeurd, maar pas in 2025 aan het licht zijn gekomen. Philippe, voor die eerste moord, dan moeten we naar de Singelbeekstraat, 29 april. Ja, dat is een bijzonder gruwelijke moord. Vertel eens. Ja, ik had juist gezegd, dus we hebben gruwelmoorden gehad, of een gruwelmoord. Dat is de eerste moord van het jaar eigenlijk. De Singelbeekstraat. Dus wat is daar gebeurd? De politie krijgt of ziet dat er rook opstijgt. En, dat is een straat, dat huis waar de rook vandaan komt, leegstaand pand, gebruikt door krakers. Dus dat was wel al geweten dat er wel eens mensen verbleven, die worden eraan weggehaald. Dus wat doet de politie? Ze gaan naar daar. Ze komen eruit bij mensen die aan barbecue zijn. Dat is niet het belangrijkste. De gruwel wordt pas daarna ontdekt. Dus vlakbij waar de mensen aan barbecue zijn, stoot de politie op een lichaam, een gruwelijk verminkt lichaam, wat achteraf geïdentificeerd wordt als zijnde de persoon Andy B., een 39-jarige man, afkomstig uit Leopoldsburg, maar vertoeft in het dakloze milieu, heeft ook wel problemen, staat gekend bij politie en justitie. Zijn lichaam, of wat er nog van resteert, wordt daar inderdaad aangetroffen. Ja. Ja, want dat pand is eigenlijk een soort van doorgangshuis voor drugsgebruikers. Het opvallende is dat men op het moment van het aantreffen van het lichaam eigenlijk een barbecue aan het houden is. Hè? Ja, dat is inderdaad. Die personen die op dat moment daar aanwezig zijn, lijken zich weinig tot niets aan te trekken van de gruwel die zich eigenlijk vlakbij heeft afgespeeld. Of althans toch de restanten ervan. Nu, wat doet de politie? Zij pakken meteen iedereen mee die aanwezig is. Ze gaan die mensen verhoren. De eerste dagen die volgen worden 6 mensen totaal gearresteerd. 2 van hen worden uiteindelijk ook aangehouden. Het gaat om een 33-jarige man, Robin W. uit Bilze-Hoeselt. En om een 23-jarige jonge dame, Xiara E. En zij komt uit Hamont-Achel. Zowel zij als Robin, dus de andere verdachte die wordt aangehouden, zijn ook mensen die in het dakloze milieu, een krakersmilieu vertoeven, die drugsproblemen hebben, die ook psychische problemen hebben, allebei. En zij worden gezien als de daders van de gruwelijke moord op Andy B. Ja, en weten we specifieker ook wat hun rol respectievelijk geweest is in dit verhaal? Dat is natuurlijk onderdeel van het onderzoek, maar wat we wel weten, zoals het er nu naar uitziet, lijkt het erop dat Andy B. problemen zou hebben gehad met Robin W. Dus slachtoffer, dader, hebben ruzie gekregen. Mogelijk omdat de ene iets had weggenomen bij de andere, of dat geld of spullen waren. Het zal het onderzoek wel uitwijzen. Dan is het slachtoffer, de man uit Leopoldsburg, de 30er, zou dan vermoord zijn door Robin W. En dat lichaam is daar blijven liggen. Die mensen verbleven daar ook. En ze zijn op het idee gekomen van, we moeten ons ontdoen van dat lichaam. Ze hebben allerlei manieren gezocht om dat te doen. Er is gekeken, kunnen we het lichaam oplossen? Op de een of andere manier waren ze op het idee gekomen om dat te doen met cola. Dus hebben ze het lichaam willen oplossen in cola. Dat is uiteraard niet gelukt. De politie heeft daar een schip aan getroffen tijdens het onderzoek. Daarmee zouden ze dan weer geprobeerd hebben om het slachtoffer te begraven. Ze hebben geprobeerd om het lichaam in zakken te steken en te dumpen. Nu natuurlijk, om een lichaam in zakken te steken, dan moet het kleiner worden gemaakt. En die rol zou dan weer Xiara E., dus de andere verdachte, het meisje van 23 jaar, zou die rol op zich hebben genomen, omdat Robin W. het niet kon. En wat zou zij gedaan hebben terwijl iedereen aan het slapen was, anderen die in een andere ruimte lagen, zou zij dan geprobeerd hebben om niet alleen het lichaam te vierendelen, dus het ontdoen van de ledematen, maar ook te onthoofden. En dat is ook daadwerkelijk gebeurd. Zij zou de feiten hebben gepleegd van, lijkschennis. Het zijn weerzinwekkende feiten. Wat zegt dat eigenlijk over de geestestoestand van de mensen? Deskundigen zullen daarover moeten oordelen. Maar naar wat wij vernemen, lijkt het erop dat die mensen
psychisch kwetsbaar zijn, dat die ook problemen hebben, mentaal, zware problemen. Of zij toerekeningsvatbaar waren op het moment van de feiten, dat zal het onderzoek moeten uitwijzen. Of zij nu nog toerekeningsvatbaar zijn, idem. Maar het is best mogelijk dat die mensen, dat er geen proces komt, maar dat die uiteindelijk worden opgesloten waar ze ook begeleiding krijgen, dus zonder een proces. Ja, dus dat zou een mogelijke internering kunnen zijn. Inderdaad. Philippe, de volgende moord speelt zich ook af in het drugsmilieu. Daarvoor moeten we naar de BAM slaan. Dat is stationsbuurt Hasselt. Wat is daar juist gebeurd? Wel, ze hebben daar op het appartement van de 40er, Chris R., hebben ze Sven Slegers, een 50er, aangetroffen. Sven Slegers woonde, of was op dat moment gedomicilieerd in Maasmechelen. Heeft ook nog in het noorden van Limburg gewoond. Die man is met geweld om het leven gebracht, was heel snel duidelijk. Met een mes om het leven gebracht door de verdachte, is dan het vermoeden van de politie op dit moment, van het onderzoek ook. Chris R., afkomstig uit Sint-Truiden, gekend omwille van drugsproblematiek, zal ik maar zeggen. Politie, justitie, ze kennen hem. Dus ook Sven Slegers, net zoals Chris trouwens, de bewoner, de verdachte. Beide zijn dus ook gekend in het drugsmilieu, in het krakersmilieu, een dakloze milieu, vanwege al jarenlange problemen. Sven Slegers, dat is ook een naam die bij ons een belletje deed rinkelen, want hij is al in het verleden ook in de media gekomen. Hoe komt dat? Sven Slegers heeft ook meermaals het nieuws gehaald in het verleden. En vooral dan omdat hij enerzijds een kleine crimineel is, drugsfeiten, ook diefstallen, beschadigingen van wagens, maar vooral gekend om een ander feit. Hij is in de gevangenis, ooit getrouwd, 2011, met een bekende vrouw, een gifmengster, de gifmengster uit Borgloon. En misschien is dat niet toevallig, maar we spreken nu over een gifmengster, het slachtoffer daarmee getrouwd geweest. Later op het jaar zullen we zien, dit jaar 2025, tot gif wel vaker terugkomt. Er zijn ook een aantal moorden in de familiale/relationele sfeer gepleegd. Ja, voor de eerste moeten we terug naar 5 mei in het centrum Kleine Brogel. Wat is daar juist gebeurd? Hoe is dat begonnen, die zaak? Hoe is dat aan het licht gekomen? In het centrum van Kleine Brogel ligt er een café. Daar zijn een aantal mensen aanwezig en er komt plots een vrouw binnengerend. Die vrouw spreekt geen Nederlands en gaat via een vertaalapp de mensen informeren daar, alarmeren van er ligt iemand hiernaast, in het pand hiernaast, opgedeeld als een pand, opgedeeld in meerdere woongelegenheden. Daar verblijven uitzendkrachten, Oekraïners. Die vrouw, ook een Oekraïense, zij via die vertaalapp of via dat vertalen van de gsm, zegt zij, er is iemand zwaar gewond en die bloedt heel hevig, bel de hulpdiensten. De hulpdiensten moeten komen. Dus wat er gebeurt er? De hulpdiensten worden gebeld, die komen, de politie komt ook. En inderdaad, naast het café, in het centrum van Kleine Brogel, wordt een man aangetroffen, een 30er. Die 30er is een Oekraïner, een uitzendkracht in Nederland, werkzaam. Net zoals de andere aanwezigen, allemaal Oekraïners. Nu goed, het is midden in de week alleen. Zij werken in Nederland en het is bevrijdingsdag. Dus een vrijdag, een feestdag. En ook zij hebben het eigenlijk op een feesten gezet. Ja, en er is dus behoorlijk wat alcohol in het spel geweest. Weten we eigenlijk juist wat daar gebeurd is dan? Exacte omstandigheden, ook hier worden nog altijd onderzocht. Maar wat is daar gebeurd of wat hebben de hulpverleners eraan getroffen? Een 30er, hevig bloedend, op het koertje zeg maar, binnen. Heel veel blikken, drank, ook sterke drank wat er stond. En ook iemand die dan gezien wordt als een verdachte, de vermoedelijke dader. Een 40er. Dus wat zou daar gebeurd zijn? Die mensen hebben daar gezeten, die hebben het daar op een drinkje gezet, maar die hebben dan ook ruzie gekregen. Dus verdachte, slachtoffer, 2 Oekraïners, zouden al langer in een conflict zitten. Amoureus conflict wordt gezegd. Het gaat om een vrouw. Allebei goed veel gedronken. Die ruzie laait op, dat escaleert. En dan zou de dader het slachtoffer hebben neergestoken. Nu goed, die was zo hevig aan bloeden. Die is eigenlijk doodgebloed, viel niet meer te redden. De hulpdiensten hebben dat nog geprobeerd, maar dat is niet gelukt. Ze hebben dan de vermoedelijke dader gearresteerd. En is natuurlijk af te wachten wat er met die man zal gebeuren. Ja, maar je gaat dat natuurlijk voor ons blijven volgen, Philippe. Dan komen we in de maand augustus. Ja, dan zien we 3 levensdelicten. De eerste is op 11 augustus. Wat kan je ons daarover vertellen? Ja, dan zitten we in Heusden-Zolder. Wat gebeurt daar? Voorbijgangers die 's ochtends naar de Finse Piste, de omgeving van de Finse Piste zijn, treffen daar een lichaam aan. Dat lichaam is toegetakeld, lijkt het wel. Nu goed, in eerste instantie is niet goed duidelijk, is dat een mogelijke zelfdoding, want dat kon ook nog, of is er kwaad opzet in het spel. Politie komt erbij, wetsdokter komt erbij.
Het heel draaiboek voor ongewone sterfgevallen, wat politie en parket hanteren, wordt opgestart. En dan is het toch wel snel duidelijk, verdacht overlijden wordt een overlijden met kwaad opzet. Dus de man die daar wordt aangetroffen, Yusuf Yildiz is dat, een 40er uit Genk, is met geweld om het leven gebracht. En ook dit moeten we opnieuw gaan zoeken in de familiale sfeer. Wat weten we daar juist over? Er komt ook heel snel een verdachte in beeld, zijnde de ex-stiefschoonzoon van het slachtoffer. Wat is op dit moment de hypothese of de piste van het onderzoek, is dat die 20er uit Huizen-Zolder, de ex-stiefschoonzoon, zou een conflict hebben gelegen met zijn vroegere vriendin, partner, wat dan weer de stiefdochters van het slachtoffer. Hoe zit dat? Het slachtoffer heeft een courierbedrijf, is actief in de transportsector. De stiefdochter zou dan mee in de zaak zijn gekomen of zou de zaak mee hebben gerund. De verdachte, zijn de Eren S. uit Huizen-Zolder, zou dan weer tijdens zijn relatie met de stiefdochter van het slachtoffer, zou hij ook, wordt gezegd, geld hebben gegeven aan zijn partner om te investeren in die zaak. Die relatie is gebarsten, die zijn naar elkaar gegaan, conflict om, naar verluidt geld. En Yusuf Yildiz, het slachtoffer, zou dan zijn gaan bemiddelen en dat is fout afgelopen, hij is dan met geweld om het leven gebracht. Waar is niet duidelijk, maar, dat is nog onderdeel, nog heel veel onzekerheden ook wel in die zaak. Feit is wel dat hij gedumpt is op de Finse piste. En de vermoedelijke dader, die is ondertussen gevat, maar dat ging niet van een leien dakje. Nee, dus ze hadden heel snel, dus speurders, politie, parket, kregen heel snel Eren S. in vizier als verdachte. Waarom? Die is meteen, nadat het lichaam gevonden is, zelfs al eerder wellicht, want het lichaam was pas achteraf gevonden, Eren S. is gevlucht. Ja, dat zien ze meteen, ze kunnen hem niet vinden. Wat blijkt achteraf? Dat hij naar verluidt via Cyprus gegaan is, met het doel om in Turkije te landen. Letterlijk dan. Alleen in Istanbul, wanneer hij daar met vliegtuig landt op de luchthaven, zou de Turkse politie hem arresteren. Want wat hebben ze hier gedaan? Ze zijn naar hem op zoek. België zoekt Eren S. en laat hem internationaal seinen. En op die manier wordt hij gevat in Turkije, in Istanbul. Philippe, hij wordt dan gevat. Ja, wat doet men dan? Ze brengen hem over naar de gevangenis. De Turken sluiten de verdachte van het moordonderzoek hier op. Natuurlijk, het probleem is, Turkije is daarvoor gekend bij criminelen wel, en dat probleem duikt vaker op. Turkije behoort niet tot de EU. Er is geen overleveringsakkoord, geen overleveringsverdrag, omdat zij buiten de EU vallen. Waardoor Turkije, ook volgens hun wetgeving, eigen onderdanen leveren zij niet uit aan het buitenland, zijnde in dit geval dan België. Eren S. die de Turkse nationaliteit heeft, dus dubbele nationaliteit, Belgisch-Turks, kan daarom niet uitgeleverd worden aan ons land. Maar ons land vraagt dat wel. Probleem. Wat wordt er gedaan? En dat is nog maar recent, 2 weken geleden. Een delegatie van het federaal parket trekt op 18 december naar Turkije voor een overleg met het Openbaar Ministerie daar. Waarom? De verstandhouding tussen Turkije en België op vlak van justitie is al een tijdje toch wel goed, omdat zij gemeenschappelijke belangen dienen, zijnde de criminaliteit, die zowel aanwezig is in Turkije uiteraard, met mensencriminelen van hier die naar Turkije vluchten. Vice versa gebeurt hetzelfde. Dus ze hebben heel veel gemeenschappelijke belangen in de strijd tegen de criminaliteit. De Turken zijn een spiegelonderzoek gestart naar de moord op Yusuf Yildiz. En zij nemen dat zeer ernstig, want wat wil dat zeggen? Zij onderzoeken nu de feiten die hier in Limburg gebeurd zijn. Ze hebben Eren S. al meermaals verhoord en ze hebben nu ook het autopsieverslag van hier opgevraagd om toe te voegen aan hun onderzoek. Dat wil dus zeggen dat hier in België moordonderzoek loopt en in Turkije. Wat betekent dat concreet? Dat ze Eren S. potentieel in hun land voor de rechtbank kunnen brengen en ook kunnen veroordelen voor de feiten die hier gebeurd zijn. Waarna hij ook daar zijn straf zal moeten uitzitten die ze daarop leggen. Nu goed, hier, het moordonderzoek blijft ook lopen. Wat wil zeggen, wil Eren S. om de een of andere reden toch terug naar ons land? En als dat ook gebeurt, dan loopt dat moordonderzoek hier nog altijd en dan kan hij ook hier voor de rechtbank gebracht worden. Ja, dat gaan we natuurlijk ook blijven volgen, hè. Philippe, de volgende zaak, ja, dat is 2 dagen later, 13 augustus. Dan moeten we naar Houthalen-Hellechter. Het gaat over een doodslag op een 59-jarige man. En dat zou door zijn 29-jarige zoon gedaan zijn. Vertel eens.
Dat is wellicht de meest onzekere zaak, met de meeste vraagtekens ook zeer moeilijk te bewijzen, want het is het traditionele val van de trapverhaal, als we het zo mogen zeggen. Iets wat alle politiemensen, alle mensen binnen het gerecht weten dat. Altijd verdacht iemand die dood wordt aangetroffen onderaan de trap, maar zeer moeilijk te bewijzen. Nu, er zijn wel technieken voor, maar niet eenvoudig. Nu, wat is er daar gebeurd op de Grote Baan? TH woont met zijn vader samen, Dirk H., in een huis. Daar zijn wel eens problemen, dat is geweten. Vooral ook omdat TH een verslavingsproblematiek heeft. Dus dat zorgt voor fricties, maar ook niet meer dan dat op dat moment. Die bewuste avond zijn het de buren die plots TH, de zoon van de overledene, aan de deur krijgen. Die is in alle staten zeer luid en zegt dat zijn vader overleden is, dat hij hem dood heeft aangetroffen en dat ze de hulpdiensten moeten bellen. En dat is dan ook gebeurd. Want het is ook die reactie van de zoon die toch wel opgemerkt wordt door de politie die ter plaatse komt. Hè? Ja, dat is wat gebeurt. Dus de hulpdiensten worden gebeld, hulpverlening komt langs, ambulance komt langs, politie komt ook langs. En ze treffen dan Dirk H., het slachtoffer, een 50er, dood aan, onderaan de trap. Nu goed, ze willen een verklaring van TH, zijn zoon. En hij zegt, ik ben naar de nachtwinkel gegaan die avond. Ik ben thuis vertrokken, ik kom terug en ik tref mijn vader daar dood aan. Maar goed, zijn verklaring die hij aflegt, het verhoor ook achteraf, want hij wordt gearresteerd, net omdat hij heel vreemd, misschien wat theatraal gedrag vertoont. Hij stort zich onder meer op het lichaam van zijn vader, wil niet dat ze hem onderzoeken. De politie stelt zich daar heel veel vragen bij. Ze arresteren hem, ook zijn verklaring, daar worden ook weer vraagtekens bij gezet. Er is de historie natuurlijk van de problemen die er zijn. Er is zijn historie. Op het moment van de feiten is hij ook onder invloed. Nogmaals, iemand onderaan de trap, dood aangetroffen, altijd verdacht. Dus ze arresteren hem. Ze arresteren de zoon. Hij wordt aangehouden. Hij zit vandaag nog altijd vast. Alleen zal het heel erg moeilijk zijn, denk ik, om te bewijzen. Dat is persoonlijke mening dan. Ik kan niet kijken in het dossier. Maar mijn persoonlijke mening lijkt me dan een heel moeilijk verhaal om te bewijzen. Een val van trap. Er zijn wel manieren om dat te achterhalen. Maar in dit geval zitten we wel met een verdachte die alles ontkent. Mm-hmm. Dus ook daar is afwachten hoe het verder verloopt. Ja, dat is geen evidente zaak. Hè? De laatste moord dan in augustus, dat gaat over een hooivork in Bergijk in Nederland. En dat gaat over een 86-jarige lommelaar die aan zijn einde komt op toch wel opnieuw een gruwelijke manier. Hè? Inderdaad, ja, weer een gruwelijke moord. We zitten in het Nederlandse Bergijk. Dat is vlak bij de grens met Lommel. Wat is daar gebeurd? De familieleden van Janus Houbrake, dus 86-jarige vroegere landbouwer, die daar dus ook altijd geboerd heeft, zal ik zeggen, die nadien is verhuisd naar Lommel, die gaat nog altijd langs bij zijn zonen die het familiebedrijf zeg maar verder runnen in Bergijk. En het zijn zijn familieleden die hem dood aantreffen in een van de stallen van de boerderij. Ze slaan natuurlijk alarm, omdat het duidelijk is dat hij met geweld om het leven is gebracht. De politie komt ter plaatse en ze krijgen eigenlijk ook heel snel Martien S., een 60er, ook een landbouwer, uit Bergijk, vlakbij, die woont vlakbij de boerderij waar het gebeurd is. Ze gaan daar langs, want ze krijgen hem een vizier. Die man verschuilt zich achter de woning, ook weer in een stalling. Hij verstopt zich eigenlijk. Ze arresteren hem, hij slaat allerlei wartaal uit. Nu, hij wordt gearresteerd, aangehouden, zegt dat het allemaal niet waar is. Maar er zijn toch wel elementen, voldoende elementen, waaruit blijkt, of zou blijken, dat die man wel degelijk betrokken is bij de dood van Janus Houbrake. Ja, want men treft DNA aan op de hooivork. Ja, inderdaad, op de hooivork treft ze DNA aan van Martien S. En hij is daar geweest. Dat weten ze ook. Alleen is de vraag natuurlijk, waarom zou hij dat dan gedaan hebben? Nu goed, die man blijkt ook mentaal niet erg goed te zitten, ook psychische problemen te hebben. Al vaker in de problemen gekomen in het verleden, ook het recente verleden. De gemeente heeft problemen met hem. Andere mensen hebben als probleem met hem, omdat hij schreeuwt, boos wordt, dat hij ruzie ziet met mensen. Valt het in die context te zoeken, dat weten we niet. Feit is wel natuurlijk dat die 86-jarige man uit Lommel, dat hij wel net over de grens op een dramatische manier om het leven is gekomen. Filip, tot slot zijn er nog 3 mogelijke moorden die aan het licht zijn gekomen dit jaar. Dat is dankzij het sterk werk van de politie en ook een draaiboek Ongewone sterfgevallen. Voordat we het over die moorden hebben, misschien heel even uitleggen aan de luisteraars. Wat is dat eigenlijk, dat draaiboek Ongewoon sterfgeval?
Het draaiboek Ongewonnen sterfgeval, dat is een draaiboek wat parket Justitie, parket Limburg, politie in Limburg, zijnde de federale gerechtelijke politie. Zij hanteren dat nu al sinds 2015, bestaat dus al 10 jaar. Wat doen zij? Elk ongewoon sterfgeval, dus jonge mensen die sterven in vreemde omstandigheden, we hadden het al over de val van de trap, altijd verdacht. Dat soort zaken hebben ze dus een draaiboek voor. Dan gaan ze onderzoeken hoe iemand om het leven is gekomen. Dat is een 3-pijlersysteem, wil zeggen justitie onderzoekt dat, tactisch, de politie zijnde, en ook medisch met een wetsdokter die dan ter plaatse komt. En op die manier willen ze eigenlijk het aantal verborgen moorden, het zogenaamde dark number, willen zij eruit halen. En dankzij dat draaiboek Ongewonnen sterfgevallen wordt de moord van 29 september 2023 ook opgehelderd, want men vindt in het bloed van de persoon methanol. Ja, dat hoort daar niet te zitten, hè, Filip? We hadden het eerder al in deze podcast over de gifmengster uit Borgloon, maar nu lijkt het er dus op dat we met nieuwe gifmengers zitten, die inderdaad een moord zouden gepleegd hebben, een gifmoord, in 2023. Nu goed, wat is daar toen gebeurd? Linda Koen, een 43-jarige vrouw uit Koersel, Beringen, is daar dood aangetroffen in de woning in september toen, van dat jaar. Zij is overleden. Weer dat draaiboek Ongewonnen sterfgevallen wordt opgestart. De nodige onderzoeken worden gedaan. Op dat moment is daar nog niks echt verdacht aanwezig. Die vrouw wordt begraven, maar gaandeweg, ook tijdens de begrafenis al. Dus Linda Koen is samen met Jean-Pierre S. Zij wonen samen. Jean-Pierre S. verliest eigenlijk gaandeweg zijn zicht. Dus met de begrafenis is hij al bijna blind. Heel raar, maar je sprak juist over methanol. Methanol, een van de bijwerkingen kan zijn daarvan, dat is extreem giftige alcohol, brandalcohol. Dat kan een bijwerking zijn, het gezichtsverlies blind worden. En dat is exact wat eigenlijk Jean-Pierre S. is overkomen. Nu goed, op dat moment zijn er al de nodige vraagtekens. De vraag is natuurlijk, hoe heeft hij die methanol in zich gekregen, want ook hij wordt onderzocht. En als achteraf de toxicologie binnenkomt, dus dat toxicologisch onderzoek, wat gebeurt door de wetsarts, dat duurt nog wel een tijdje. Maar daarbij treffen ze ook die methanol aan in het lichaam van Linda Koen. En op dat moment gaan alle alarmbellen af en start de politie, justitie, een onderzoek naar een gifmoord, de gifmoord op Linda Koen. Maar ze doen dan alles stilte. Ja, men moet eigenlijk ook niet ver gaan kijken, want op dat moment leefden ze in toch wat een vreemde situatie, hè? Ja, dus inderdaad, wat blijkt, Linda Koen, Jean-Pierre S. woonden niet alleen in Koersel. Nee, ze hadden 2 medebewoners, een koppel. We zitten dan bij Christina V., een 30er, een vrouw, en Nico K., een 50er. Zij, niet onbekend bij politie, ook niet bij justitie, zeggen dat zij problemen hebben, dat zij geen huisvesting hebben, nergens terecht kunnen. Om de een of andere reden kunnen ze Jean-Pierre en Linda, dus de bewoners van het huis in Koersel, om hun vinger winden en zeggen ze tegen hen van, ja, we zoeken een plek om te wonen, we kunnen nergens terecht. En dat koppel gaat erop in. Dus Linda en Jean-Pierre nemen Christina en Nico een huis. Maar ja, dat gaat een tijdje goed, maar dan duiken er wel al een aantal problemen op. Ja, en dan uiteindelijk leidt dat tot zoveel spanningen. En men vermoedt nu dus dat daar methanol zou gebruikt zijn om proberen van de 2 eigenaars van de woning af te geraken. Hè. Wat is het vermoeden van de speurders van het onderzoek, is dat Christina en Nico zouden niet langer welkom zijn geweest, omdat Nico ze met een enkelband, er is dat crimineel verleden van beide. Ook het feit dat Christina duidelijk liegt om de zwangerschap die ze dan... Zij is al zo lang zwanger dat ruim de 9 maanden, zelfs het jaar overstijgt. En om een of andere reden blijft ze toch volhouden dat ze zwanger is. Ze heeft zelfs een buik. Nu goed, dan komt het licht dat dat niet het geval is. Het medelijden wat ze eerder konden opwekken, wordt misschien stilaan afgrijzen. Vermoeidheid ook bij Linda en bij Jean-Pierre, die het eigenlijk beu zijn en zeggen van, wij willen het huis uit. En dan is vermoeden dat Christina en Nico het plan hebben beraamd om er vanaf te geraken, inderdaad. En hoe hebben ze dat gedaan? Ze zouden een fles vodka, zouden zij gevuld hebben, methanol aan hebben toegevoegd. Jean-Pierre heeft ervan gedronken, Linda heeft ervan gedronken. Nu goed, ze hadden het die dag al op een drinkje gezet, dus er was al wat alcohol genuttigd. Het antigif van methanol, want methanol is extreem giftig,
hadden het juist over het verlies van het zicht, maar het kan ook tot de dood leiden, in het geval van Linda Koen. Alleen alcohol is het antigif. Dus wie veel alcohol drinkt, kan methanol neutraliseren. Dus het vermoeden bestaat dat Jean-Pierre S. voldoende alcohol in het bloed had, waardoor dat die methanol onvoldoende heeft gewerkt. Die is nog eigenlijk vermengd voor het leven natuurlijk, met die blindheid die hij heeft. Maar in het geval van Linda zou dat niet geweest zijn, waardoor dat zij wel overleden is. Ja, en men gaat eigenlijk ook dieper graven, want in het verleden van Christina V. Is er nog een overlijden in 2021. Het vreemde is, in 2025, dit jaar, komt aan het licht de methanolmoord op Linda Koen. Dat komt in de media, dat nieuws. En dat leidt ook tot nieuwe verklaringen van andere mensen die naar de politie stappen en die zeggen van, in 2021 is ook iets gebeurd. De eerste man, de toenmalige echtgenoot van Christina V., zijnde Peter Biets uit Borgloon, een 40er, is in 2021 ook heel plots gestorven. En zij zegt, volgens getuigenis wat bij de politie binnenstromen, zou Christina V. gezegd hebben tegen anderen van, ze geeft toe dat zij Peter Biets, haar echtgenoot, toen vergiftigd heeft. Ja, en men is dat nu ook aan het onderzoeken. Men heeft dat draaiboek destijds niet opgestart, maar heeft dat nu wel gedaan om na te gaan wat daar juist gebeurd is. Hè. Het zal heel moeilijk zijn, denk ik, om te achterhalen. Fysieke bewijzen zijn er niet meer. Hoe komt dat? Normaal, bij een ongewoon sterfgeval, we hebben het er al meer over gehad, is de bedoeling dat dokters die het overlijden vaststellen, in dit geval is dat een huisarts geweest, dat die een soort meldingsplicht heeft bij politie, justitie, om te zeggen van, kijk, we zitten hier met een jong iemand die gestorven is, ik kan doodsoorzaak niet achterhalen, start het draaiboek op. Dat is daar niet gebeurd. Dus daar is het overlijden geweest van Peter Biets, daar is een dokter geweest, en daar is het mee gestopt. Wat is er gebeurd? Peter Biets is gecremeerd. Zijn restanten zitten in een urne, dus lichamelijk onderzoek zal niet meer mogelijk zijn. Opgravingen, wat in het verleden al gebeurd is met lichaam om te achterhalen of daar nog stoffen in zitten, is ook niet meer mogelijk. Waardoor de aantijgingen, namelijk dat Christina V., trouwens in samenwerking met Nico K., Peter Biets iets zou hebben toegediend, medicatie waarvoor hij allergisch is, waardoor hij is gestorven. Om dat te achterhalen zal het heel moeilijk worden. Philippe, de naam Nico K., die haal je opnieuw aan. Wat is zijn rol dan in deze? Ja, dus dat is natuurlijk het frappant in dit verhaal, 2021. Nico K., op dit moment trouwens de ex van Christina V., want dat is geen koppel meer. Maar Nico K., vlak na het overlijden van Peter Biets, start hij wel een relatie met Christina. Wat natuurlijk heel erg vreemd is, een rouwende moeder, want ze heeft kinderen met Peter Biets, die rouwt om haar echtgenoot. Zij start eigenlijk heel snel, er wordt gezegd tijdens de begrafenis dat Nico eigenlijk al een beeld is, als nieuwe partner, start zijn relatie met die man. En daar worden heel veel vraagtekens bij gezet, ook al omdat er nog een ander verhaal speelt. Is onlangs nog voor de rechtbank, dus dit jaar voor de rechtbank gekomen. Dat verhaal, dat gaat dan weer om oplichting. Want men heeft geprobeerd de moeder van Biets op te lichten eigenlijk. Hè? Ja, dat is dus een heel vreemd verhaal. Peter Biets sterft. Peter Biets zou volgens Nico K., want er is dan een document wat wordt opgesteld door Nico K. Nico K. zou Peter Biets een grote som geld hebben geleend. Peter Biets zou, indien hij niet kon terugbetalen, gezegd hebben, volgens dat document, mijn moeder staat borg voor mij, zij zal het restbedrag terugbetalen van het geld wat ik geleend heb van Nico, zal zij gaan terugbetalen. Wat gebeurt? Peter sterft, het bedrag is niet terugbetaald en Nico K. gaat aankloppen bij de moeder van Peter Biets. Die zaak is voor de rechtbank gekomen, Nico K. is er ook voor schriftvervalsing voor veroordeeld. Er is natuurlijk het vermoeden, want ook daar zou Christina V. een rol hebben gespeeld met het paspoort van ex-schoonmoeder, zal ik dan zeggen, dus de moeder van Peter. Zij zou die dan genomen hebben, mee hebben genomen voor een kopie te maken. Heel veel intriges in dat verhaal. Maar dat is ook daarom toch wel wat verdachte elementen. Alleen dat werkelijk hard maken en fysieke bewijzen, heel erg moeilijk. Philippe, te veel om toevallig te noemen natuurlijk. Dat gaat verder bekeken worden. Onze laatste zaak, dan moeten we naar 11 oktober 2023. En het gaat opnieuw over methanol. Hè. Het gaat over Mehmet Erdem. We zitten weer in Borgloon. Dus ook dat is heel erg opvallend. We spreken over frappant, we spreken over opvallend, maar dat kunnen we hier toch wel stellen. De gifmengster uit Borgloon, waar we het initieel over hadden. Dan hebben we Peter Biets uit Borgloon, die mogelijk vergiftigd is, waar een onderzoek naar loopt. En in diezelfde gemeente, opnieuw Borgloon, quasi dezelfde periode als het overlijden van Linda Koen, dus 2023, is Mehmet Erdem, 42-jarige man, die dus in Borgloon woont,
gestorven. Heel plots, die man die sukkelde wel wat met zijn gezondheid, maar ook daar draaiboek opgestart en toxicologie, opnieuw methanol aangetroffen. Ook in alle luwte, alle rust op de achtergrond, zonder mensen te waarschuwen, voert de FGP, de gerechtelijke politie van Limburg, samen met het parket een onderzoek naar een mogelijke methanolmoord. En dan komt Nimet H., de 28-jarige echtgenoot van Mehmet in beeld. Ja, en weten we eigenlijk waarom dat zij in beeld komt? Wat zou het mogelijke motief kunnen geweest zijn? Mehmet en Nimet leerden elkaar lange tijd geleden kennen. Nu goed, ze hebben samengewoond in Turkije een tijdje. Zijn dan terug verhuisd naar Brugloon. Nimet spreekt geen Nederlands. Misschien was daar wel een probleem, was er heimwee, dat is niet echt duidelijk. Feit is wel dat ze 3 kinderen hadden. En dat er naar verluidt relationeel toch wel strubbelingen waren. Dus dat er binnen dat huwelijk barsten waren die zouden op springen hebben gestaan. En Nimet zou dan als echtgenote haar partner, Mehmet Erdem in dit geval, uit de weg hebben willen ruimen om tot een echtscheiding te komen of om misschien terug te kunnen naar Turkije met de kinderen. Dat is niet duidelijk, maar zij zou daarom van haar man hebben willen afkomen en zou dan daarom die methanol hebben toegediend. En wat is de verwachting? Wat gaat men met deze zaak doen? Wel, daar loopt een onderzoek, een moraliteitsonderzoek. Een moraliteitsonderzoek, dat is eigenlijk de levenswandel van iemand reconstrueren van een verdachte. Dat wil zeggen, alles wordt bovengehaald, elke steen, daar wordt onder gekeken om te zien, ja, zit er iets? Dus mensen worden gehoord uit de omgeving, er wordt gekeken wat het verleden van iemand is. Dat is gebeurd, of is op dit moment nog aan het gebeuren in het geval van Nimet H. Dus het lijkt erop dat die Turkse vrouw als verdachte van de moord op haar echtgenoot, methanolmoord, tot ze op weg is naar Assise. Hetzelfde overigens voor Nico K. en Christina V. Nico K. zit nog in de gevangenis op dit moment. Christina V. is geen dag voor die feiten opgepakt, maar ook daar moraliteitsonderzoek voor beide. Dus ook zij lijken op weg naar Assise voor de moord op Linda Koen en mogelijk dus ook op de moord op Peter Biet. Ja, dus dat gaan we blijven volgen natuurlijk. We gaan zien wat er gebeurt als deze zaken naar Assise gaan of niet. Filip, hartelijk dank om het afgelopen jaar te duiden voor onze luisteraars en onze kijkers. Wil je thuis het stuk van Filip lezen? Dat kan via de HBVL-app. En dit is ook de laatste aflevering van dit jaar. We zien elkaar volgend jaar terug en vanwege de volledige HBVL-redactie een fijn eindjaar. Dit was HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app. Bedankt voor het kijken. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan op ons kanaal of check het in de HBVL-app. Tot de volgende keer.